Oliemoenen de Eendracht is bouwd in 1986 en in 2014 voor het grootste pad opbaat. Studenten hebben mij geholpen bij de verbouw. Omdat het een gemeentelijk monument is, binnen zo volle mogelijk oude elementen bewaard bleven en nog heel te zien. In 2014 is de molen afgebrand en deze balk die verwijst daar nog naar dat het gebeurd is. En ja, ik vond het wel een mooi verhaal vertellen over de molen, dus we hebben hem laten zitten. En hij heeft nu geen functie meer, maar hij vertelt wel het verhaal en dat is ook belangrijk. Er zit een grote collegecel in voor 200 studenten. Daar wie verlet van op de hegeskwallen rond de gebrek had. Wat verder opvalt binnen de gebedskamers voor christenen, moslims en boeddhisten. Wij zeggen er is meer, hoe belangrijk dan ook, dan geld en carrière. En dat heeft te maken met waarom zijn we op aarde, wat gaan we doen, wat voor grotere levensvragen zitten er meer. En dat willen wij studenten ook meegeven. Op de eerste verdieping van de Moenen is het studentenpastoor en een centrum van levenskorging.